Dit is Sam, een robot die met ultraviolette straling een ruimte coronavrij kan maken. De lampen zijn afkomstig van het Nederlandse Cleanlight. Door een samenwerking met robotbouwers kunnen ze nu breder worden ingezet. Zo kan de robot rondrijden in een ruimte om op die manier een zo groot mogelijk oppervlak te bereiken. Het soort UV-licht wat hier uitkomt, dat is bacteriedodend of virusdodend UV-licht. En mits we 2 seconden een oppervlakte bloot kunnen stellen, zijn alle ziektekiemen, de schimmels, bacteriën en virussen op die oppervlakte afgedood, gedeactiveerd. Ultraviolette straling wordt al jaren ingezet in bijvoorbeeld de landbouw om gewassen mee te ontsmetten. De coronacrisis zorgt wel voor extra aandacht voor de techniek. Binnen een paar minuten kan een hotelkamer of een ziekenhuiskamer ontsmet worden. Veel effectiever dan mogelijk is met een fysieke schoonmaakmethode. Want voor welke ruimtes is zo'n robot eigenlijk allemaal geschikt? Ik kan bijvoorbeeld denken aan klaslokalen ook? Of? Ja, deze robot kan ingezet worden in klaslokalen, gezamenlijke ruimtes, bejaardenhuizen, hotels, sportscholen. Het is bijna onvoorstelbaar hoeveel toepassingen er zijn. Is er ook veel vraag naar vanuit al die verschillende opties waar die ingezet kan worden? Ja, de vraag is de laatste jaren geweldig snel gestegen. Corona krijgt heel veel aandacht in de media, dus we zien nu dat allerlei zorginstellingen nu ineens dit soort prachtige ontwikkelingen willen omarmen.